Vlak over de grens bij de Nolanger doortrekt hij de kleine karavaan. Na 30 dagen onderweg zien ze de neonreclame van de eerste Hollandse café. En de sultan loopt naar binnen en zei dan: doe me een pintje. Is er niet, is er niet, is er niet, is er niet. Waarom niet, waarom niet, waarom niet, waarom niet? Zeg me, is het bier hier soms al op? Nee, u bent hier in een koffieshop. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst, de karavaan trekt weer verder. De sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. Een Hollandse koffieshop. Daar heeft de sultan nog nooit van gehoord. En voor wat noemen ze dat aan een koffieshop als er toch niks te buizen is? En dan ook bij de volgende reclame. Dan vroeg de sultan weer: doe me een pintje. Is er niet, is er niet, is er niet, is er niet. Zeg me dan wat er is, zeg me dan wat er is. Cannabis, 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 cannabis. Jammer, maar dat is toch niet zo best. Niet zo best, Wiet heeft toch nog nooit de dorst gelest. als gelest. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. Er is een oase niet heel ver van hier. Hij hoeft niet te blauwen, de sultan die wil bier. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. De karavaan trekt weer verder, de sultan heeft dorst. De sultan heeft dorst. Zo! Zo, dan gaan we even pauzeren totdat de jury...